Laatste onderwerp nu. Was Volkert van de G nu wel of niet toerekeningsvatbaar toen hij Pim Fortuyn doodschoot? Morgen geeft het Pieter Baan Centrum de rechter antwoord op die vraag. Een belangrijk antwoord, want dat bepaalt voor een belangrijk deel de hoogte van de straf als Van de G wordt veroordeeld. Op de eerste dag van het proces bekende hij al en nam hij de volledige verantwoordelijkheid op zich. En er werd nog iets duidelijk. Fortuyn en Van de G zijn elkaar een paar uur voor de moord vrijwel tegen het lijf gelopen. Langs de snelweg bij een benzinestation toen ze allebei op weg waren naar Hilversum. Reconstructie van Roel Meijer en Fanny Tijmstra. Hij maakte gebruik van onlust in de samenleving om zijn eigen persoon te laten groeien. De zwakke kant werd gebruikt om op te scoren. Het was stemmingmakerij. Ik was erg ongerust. Ik hoopte dat het zichzelf op zou lossen met problemen de partij Leefbaar Nederland. Dat had ik mooi mis. Volkert van de G is op 6 mei onderweg naar Pim Fortuyn. Tijdens het proces dat donderdag begon, vertelt hij wat er in zijn hoofd aan de moord vooraf ging. En wat hij uiteindelijk deed. Hij rijdt via de A27 naar Hilversum. Hij heeft dan al zijn baard afgeschoren en kleding aangeschaft om herkenning te voorkomen. Het is ongeveer 3 uur in de middag als Volkert Hilversum nadert. Hij stopt bij een benzinestation voor Daan bij Maartensdijk Groenekan en moet een plas doen. Afgelopen donderdag vraagt officier Plooi van Justitie. Fortuyn ging zelfs in debat met Marokkaantjes. Waarom ging u niet eens gewoon met hem praten? Waarop Volkert antwoordt. Ik heb nagedacht over de vraag of er een mogelijkheid was om met hem in debat te gaan. Dat heb ik snel afgedankt. Ik ben verbaal niet erg sterk, dus dat was geen optie. Terug naar 6 mei. We reconstrueren 3 kwartier uit de rit van Volkert van de G en Pim Fortuyn. Fortuyn rijdt met zijn chauffeur Smolders ook over de A27. Het is ongeveer hetzelfde tijdstip, rond 3 uur in de middag. Ook Fortuyn stopt bij een ander benzinestation, slechts een afslag eerder. De dader en het slachtoffer staan nu 10 kilometer van elkaar verwijderd. Ja, dat was een heel ontspannen sfeer. We hadden echt plezier. We konden het redelijk goed met elkaar vinden. Ja, en dat was nu ook weer. We pakten hier zo'n grote buil chips. En hij wou een pilsje hebben, maar ik denk, jij krijgt van mij geen bier, vriend. Dus ik naar binnen en weer naar buiten. Ik zeg, ze hebben hier geen bier. En toen lachte hij eigenlijk al wel. Ik denk dat hij het al wel door had. Hij zei, dan geef maar een alcoholvrij biertje, zei hij. Dus ik een alcoholvrij biertje gepakt. Want we moesten naar Ruud de Wild, dan is het al ontspannen genoeg. Dus dan moet hij geen alcohol hebben, nee. Tijdens het proces wordt Volkert gevraagd. Je weet toch dat politici in verkiezingstijd dingen scherp stellen en na de verkiezingen inbinden? Waarop Volkert zegt. Ik schatte in dat het bij hem zo diep zat dat hij niet zou relativeren. Ik kende hem al langer. Ik las zijn columns in de Elsevier. Ik zal je letterlijk zeggen wat Pim in dit stukje dat we gereden hebben heeft gezegd. Hoe zei hij het ook precies? Hans, we staan vandaag 43 zetels in de peiling. Nu wordt het tijd om ons te gaan verschuilen, want het wordt nu echt gevaarlijk. Want bij de gevestigde orde en de politieke elite slaan nu alle signalen op rood. Heeft hij in deze rit zo letterlijk tegen mij gezegd. 10 kilometer verderop gaat Volkert naar de auto. In zijn Toyota wist hij de sporen uit. Hij maakt bijvoorbeeld zijn pistool schoon met wasbenzine om de vingerafdrukken te verwijderen. Uit de stukken van het proces blijkt dat Pim Fortuyn met chauffeur Smolders op datzelfde tijdstip vertrekken richting Hilversum. Zodoende ben ik er nu achter dat in ieder geval het station waar hij dan heeft gestaan om zijn pistool en zo zuiver te maken, 1 station verder is. Maar daar zijn wij ook langs gereden uiteraard dan. Dan is het heel bizar dat je elkaar hier direct kruist. Ja, voor hetzelfde geld staat hij dan nog, ziet hij ons voorbij rijden. Of rijden we achter hem aan, of hij achter ons. Dus heel bizar om dat nu te ervaren. De rechter vraagt tijdens de eerste zitting aan Volkert of hij een emotie had toen hij het plan bedacht.
De rechter vraagt letterlijk: u moet toch enig gevoel hebben gehad? Waarop Volkert lang moet nadenken. Dat moet wel zo geweest zijn, maar het stond emotioneel gezien vrij ver van me af. De kans dat ik het uiteindelijk niet zou doen was groter dan de kans dat ik het wel zou doen. En iets later? Dat hing af van factoren. De factor in mezelf was: hoe voel ik me als ik voor hem sta? Zie ik er dan toch nog vanaf? Emotionele dingen dus. Morgen gaat het proces tegen Volkert van der G verder. Dan komt het rapport over zijn toerekeningsvatbaarheid op tafel. Volgens Volkert zelf is er niks mis met hem. Ik zag hem als gevaar. Ik voelde me verantwoordelijk. Daar hoort het maken van keuzes bij. Je kunt ook denken: dit is mijn pakken Jan niet. En zo ben ik niet. In zijn auto spreekt Fortuyn ook veel met zijn chauffeur over de demonisering. Fortuyn vertelt dat hij het vreselijk vindt dat hij door iedereen wordt neergezet als een racist. Dat hebben we in die auto met elkaar ook zo zitten bespreken. Alleen Pim wou niet die olie op het vuur gooien. Pim wou het inhoudelijk, inderdaad, hij zei wel wat er mis was. En dat die doden op die wachtlijsten vielen. Maar het is zo oneerlijk, dat wil je niet weten. Echt waar. En ik zal een van de weinigen zijn die dan ook van dichtbij. En een ander is alweer met zijn ander, die is met zijn velg van zijn auto bezig, met zijn gouden horloge. Want wat dat betreft zijn we ook bijna een hele hoop welvaartskneuzen geworden. En het doet me heel zeer om te weten dat het zo'n zuivere man, dat je die kapot kunt maken zo. Tot slot vraagt de rechter donderdag: schrok u van uzelf dat u dit kon bedenken? Waarop Volkert opnieuw peinst. Nee. Ik zag geen andere mogelijkheid dan wat ik heb gedaan. Citaat van Volkert van der G tijdens de eerste dag van dat proces. Morgen doen we uiteraard uitgebreid verslag van die tweede dag van dat proces tegen Volkert van der G. Tot zover deze uitzending. Voor meer nieuws over de oorlog in Irak kunt u terecht op de websites www.aanvalopirak.nl en www.netwerktv. En natuurlijk bij de collega's van het journaal. Morgen zijn wij er weer. Goedenavond.